In dit kantoor in Hilversum zit de goeroe op het mat van sportsponsoring, Frank van den Wal-Baken. Hij stier onder oren onder de basis van het Holland Heinekenhuis, de KPN-Eredivisie, Egon en Ajax en bracht de Rabobank bij de Hutfietsploeg. En hij volgt Heerenveen op de voet. Ja, in de voetballerij ben ik een Ajax-fan. Heb daar ook seizoenkaarten en zit daar ook zoveel mogelijk. Maar als ik zou moeten kiezen voor club nummer 2 in Nederland, dan kom ik toch wel terecht bij Heerenveen, denk ik, ja. Dat is ook wel wat heel vaak uit onderzoeken komt, hè? Dat Heerenveen de second best is eigenlijk favoriet. Ja, en dat is toch ook de uitstraling die de club heeft door de jaren heen opgebouwd van gewoon hard werken, is een beetje inherent aan Friesland. Ook over het algemeen aanvallend voetbal, dat spreekt sowieso aan door de jaren heen. Ze hebben een behoorlijk wat sterren voortgebracht. En dat heeft toch weer te maken ook met goede scouting. Dus ja, het is over het geheel genomen gewoon een sympathieke club. Die zijn zaakjes altijd ook voor elkaar had. De klemtoon op het wut had Zuid al genoeg. Hij vindt dat het imago van Heerenveen net meer is wat het jedder wel west had. Een van de problemen op dit stuit binnen een tal ontevreden sponsoren. Nevens van der Wal-Baken een logisch gevolg. Als sponsor wil je A, geassocieerd worden met een winnaar. Sportief gezien een winnaar. En B, wil je geassocieerd worden met een instituut waar de zaakjes rollen en waar er geen onrust is. Als we rollenbollend over straat gaan en zelfs met rechtszaken, dan ben je als sponsor niet blij. Ik zal nooit aan een sponsor dan adviseren om onmiddellijk uit te stappen. Dat vind ik ook niet goed. Je bent als sponsor voor better en for worse. Maar als het structureel gaat worden en er is permanente ongein, ja, dan kan je als sponsor op een gegeven moment ook geen andere conclusie trekken van hier moet ik wegwezen, want ik wil niet geassocieerd worden met mijn merk met constant ellende. Nevens van der Wal-Baken dat de onreis de club ging goed. Het schijnt het imago dat oors altijd een zo goed wie. En hij weet waar het om leidt. Ik kan het niet anders dan terugleiden naar toch de bestuurlijke kwaliteiten op dit moment bij de club. Hoe je het ook bent of keert, als er onrust is, ongein is, dan moet je dat ergens naartoe terugleiden. En dat is dan de baas van het spul. De baas van het spul heeft kennelijk niet de controle over alles. Ik vergelijk Heerenveen ook wel eens met Ajax. In de zin van, als je bij Heerenveen werkt, dan moet je op een of andere wijze meneer Riemer van der Velde in ere houden. Dat is een soort, ik zou bijna willen zeggen, vader van de club. Dat is een soort, of een godvader van de club. Dat is hetzelfde bij Ajax. Johan Cruijff zal altijd boven Ajax hangen. Waarschijnlijk tot na zijn dood. Dat is bij Riemer net zo, zegt u. En Riemer van der Velde is Mr. Heerenveen. En als je dus in de leidende stoel, leidend met een korte ei, bij Heerenveen komt te zitten, dan dien je rekening te houden met Riemer van der Velde. Het feit dat je die man negeert en in sommige gevallen zelfs kleineert, dat vind ik dat je dan toch je managementkwaliteiten die je kennelijk wel hebt, niet hebt weten te vertalen naar de sportwereld. En dat neem ik dan weliswaar van een afstand, maar dat neem ik de heer Veenstra kwalijk. En dat is heel dom. Ik heb daar geen ander woord voor. Ik vind dat dom. Maar het is net zo dat Veenstra nevens van der Wal-Baken alleen maar ding verkeerd doet. De financiële situatie liep het een stuk beter en hij is razend enthousiast over het binnenhelling van de trainer Marco van Basten. Maar weet ik dat Van Basten, al liet hij dat naar boetentaan net blikken, ek kritisch is. Hij vindt het ook vervelend, al die onrust. Hij houdt zich er dan buiten, hij distanceert zich ervan, zo zit hij in elkaar. Terecht ook. Zal nooit over zeggen, doet hij ook niet. Maar dat is de DNA van Marco van Basten. Een beetje vergelijkbaar met Frank de Boer nu bij Ajax. Die zegt ook niks van ongein. Maar dat irriteert die focust zich op het spel. Maar het irriteert hem wel. Weet ik dat zeker. weet u? Ja, oké. Ja, dat weet ik zeker. Ja. Daar besluit dan de toekomst. De vraag is nou, hoe nou verder? Nou, als ik in de schoenen zou staan van meneer Veenstra, dan zou ik onmiddellijk toch Riemer van der Velde uitnodigen voor een gezellige maaltijd. En daar houdt Riemer van. Met een lekkere borrel erbij. En dan zou ik het proberen uit te praten. Kan dat nog, denkt u? Alles kan. Is daar niet te veel al voor gebeurd? Er is veel gebeurd, maar als Veenstra nu openlijk ook naar buiten toe zou communiceren. Ik heb mij vergist en ik heb een fout gemaakt, een inschattingsfout gemaakt. Ik zie nu bij nader inzien, voortschrijdend inzicht, zie ik de belangrijke rol die Riemer van Velde nog steeds speelt achter de schermen. Dus moet ik die man voor de schermen halen. En ik heb in overleg met hem een functie gecreëerd voor meneer Van der Velde binnen Heerenveen.
dan denk ik dat het allemaal heel snel goed gaat. Dat is ook weer het opportunisme van de voetbalwereld.